Kerstmis. De belangrijkste woorden. Als je Kerstmis in Nederland echt wilt begrijpen, is het niet genoeg om de woorden te vertalen. Je moet horen hoe ze klinken, hoe ze dagelijks gebruikt worden en welke sfeer ze dragen. In deze video leer je de belangrijkste woorden voor Kerstmis in het Nederlands, maar op een andere manier. Ik leg elk woord uit met simpele zinnen en vertel er een klein echt verhaal bij. Zo kun je de woorden rustig opnemen en je voorstellen hoe Kerstmis in Nederland echt is. Je hoort Nederlands dat kalm is, duidelijk is en uit het alledaagse komt. Deze video helpt je niet alleen Nederlands te leren, maar het ook van binnen mee te beleven. Kerstmis. Het eerste woord is Kerstmis. Kerstmis is een belangrijk feest in Nederland. Het is in december, als het vroeg donker wordt en buiten koud is. Veel mensen hebben met Kerstmis vrij of minder werk. Kerstmis betekent voor veel mensen tijd met familie en tijd voor zichzelf. Het is een rustige tijd. Mensen praten langzamer en blijven vaker thuis. In mijn kleine verhaal kom ik op een winterdag thuis. Het is al avond, hoewel het nog niet laat is. Buiten is het koud en stil. Ik sluit de deur achter me en het lawaai blijft buiten. In het huis is het warm en rustig. Ik trek mijn jas uit en ga in de woonkamer zitten. Mijn gezin is er en we zitten samen. Niemand kijkt op de telefoon. We praten zacht en drinken iets warms. Er is geen programma en geen stress. Ik merk dat het vandaag Kerstmis is. De dag voelt anders. Alles gaat langzamer. Ik blijf zitten, luister en geniet van dit moment. Zo voelt Kerstmis in Nederland voor veel mensen. Advent. Het volgende woord is advent. De advent is de tijd voor Kerstmis. Hij begint enkele weken eerder en eindigt vlak voor het kerstfeest. In Nederland is de advent een heel bijzondere tijd. Veel mensen bereiden zich langzaam op Kerstmis voor. De advent is geen hectische tijd, maar een rustige tijd. De dagen zijn kort en het wordt vroeg donker. Veel mensen maken het thuis gezellig. In mijn kleine verhaal sta ik 's ochtends op en buiten is het nog donker. Ik ga het huis uit en de lucht is koud. In de ramen van de huizen zie ik lichtjes en kaarsen. In de straten hangen sterren en kleine lampjes. De mensen lopen langzamer dan anders. Niemand rent. Ik hoor zachte gesprekken en stappen. Onderweg naar mijn werk denk ik niet aan stress, maar aan de avond. Ik weet dat het warm en rustig is als ik thuis kom. Ik merk dat het advent is. Deze tijd voelt als langzaam wachten. Men wacht niet ongeduldig, maar rustig. Zo beleven veel mensen in Nederland de advent. Adventskalender. Het volgende woord is adventskalender. Voor veel mensen in Nederland hoort een adventskalender bij de advent. Een adventskalender heeft 24 kleine deurtjes of vensters. Elke dag in december open je 1 deur. Je begint op 1 december en eindigt op 24 december. Achter ieder deurtje zit een kleine verrassing. Vaak is het chocola, soms een plaatje of een klein cadeautje. De adventskalender helpt mensen de dagen tot kerst te tellen. Hij maakt het wachten langzamer en mooier. In mijn kleine verhaal sta ik 's morgens in de keuken. Het is nog vroeg en buiten is het donker. Het huis is stil. Ik loop langzaam naar de adventskalender die aan de muur hangt. Ik zoek het juiste nummer en open voorzichtig het kleine deurtje. Daarachter zit een klein stuk chocola. Ik pak het uit en glimlach. Ik eet de chocola langzaam en neem een slok koffie. Even denk ik niet aan werk en niet aan afspraken.
Ik denk alleen aan dit kleine moment. Elke ochtend herhaal ik dat. Elke ochtend open ik 1 deur. Zo gaat de advent dag na dag voorbij. De adventskalender maakt de tijd tot kerst rustig en overzichtelijk. Veel mensen in Nederland verbinden met de adventskalender precies dit gevoel van rust en voorpret. Kerstavond. Het volgende woord is kerstavond. Kerstavond is de avond voor eerste kerstdag. Hij is altijd op 24 december. Voor veel mensen in Nederland is kerstavond het belangrijkste moment van de hele kersttijd. Op deze avond komen gezinnen samen en blijven thuis. Veel winkels zijn dicht en de straten zijn leeg. Kerstavond voelt anders dan gewone avonden. In mijn kleine verhaal is het later in de middag. Buiten wordt het langzaam donker en de lucht is grijs. Ik ben thuis en alles is klaar. In de keuken ruikt het naar eten. In de woonkamer brandt warm licht. Ik ga zitten en wacht. De tijd gaat langzaam voorbij. Niemand heeft haast. We praten zacht en luisteren. Op een gegeven moment is het helemaal stil. Je hoort alleen kleine geluiden in het huis. Ik weet, nu is het kerstavond. Deze avond voelt rustig en bijzonder. Veel mensen in Nederland verbinden kerstavond met precies dit gevoel van rust, nabijheid en samen wachten. Kerstboom. Het volgende woord is kerstboom. De kerstboom is een heel belangrijk symbool voor kerst in Nederland. Een kerstboom is een groene boom, meestal een spar. Hij staat in de kersttijd in de woonkamer of een andere grote ruimte. Veel mensen kopen de kerstboom enkele dagen voor kerst. De kerstboom wordt versierd. We hangen lichtjes in de boom, we hangen ballen en vaak kleine figuurtjes of sterren. De kerstboom staat niet alleen in de kamer, hij verandert de sfeer in het hele huis. Als de kerstboom er is, voelt het huis anders aan. In mijn kleine verhaal breng ik de kerstboom naar huis. Buiten is het koud en mijn handen zijn rood van het dragen. Ik zet de kerstboom in de woonkamer en doe een stap terug. De ruimte lijkt ineens voller. Later op de avond versieren we samen de kerstboom. We hangen langzaam de lichtjes op. Dan komen de ballen. Elke bal heeft een verhaal. We praten erover en herinneren ons veel. Als alles klaar is, doen we het kamerlicht uit en alleen de kerstboom straalt. Het licht is zacht en rustig. Ik ga op de bank zitten en kijk lang naar de kerstboom. Niemand zegt iets. De kerstboom staat gewoon daar en maakt de kamer stil. Voor veel mensen in Nederland begint kerst pas echt wanneer de kerstboom binnen staat en straalt. Cadeaus. Het volgende woord is cadeaus. Cadeaus zijn dingen die je aan anderen geeft om vreugde te tonen. In Nederland spelen cadeaus met kerst een grote rol, maar ze zijn niet het belangrijkste. Cadeaus moeten laten zien dat je aan iemand denkt. Veel mensen kopen cadeaus al weken voor kerst. Andere mensen maken cadeaus zelf. Cadeaus liggen vaak onder de kerstboom en blijven daar tot het uitpakken. Iedereen ziet de cadeaus, maar niemand opent ze meteen. In mijn kleine verhaal zit ik in de woonkamer en zie de cadeaus onder de boom liggen. Ze zijn in papier verpakt en hebben linten. Ik weet voor wie elk cadeau is, maar ik zeg niets. Ik pak een cadeau op en voel het papier. Ik leg het weer terug en ga zitten. De cadeaus blijven daar en wachten. Later zitten we allemaal samen in de kamer. Niemand kijkt op de klok. De cadeaus liggen stil onder de kerstboom en horen er gewoon bij. Ze maken de kamer voller, maar ze maken geen geluid. Ik merk dat het bij cadeaus niet om de prijs gaat. Het gaat om het moment, om het wachten en om het samen zijn.
Zo beleven veel mensen in Nederland cadeaus met kerst. Cadeaumoment. Het volgende woord is het cadeaumoment. Het cadeaumoment is het moment waarop je met kerst de cadeaus opent. In Nederland gebeurt het cadeaumoment vaak op kerstavond of op eerste kerstdag. Het cadeaumoment is geen snel moment. Veel families doen alles langzaam en rustig. Ze zitten samen, vaak in de woonkamer, en nemen de tijd. De cadeaus liggen al lang onder de kerstboom en wachten op dit moment. In mijn kleine verhaal zitten we allemaal samen in de woonkamer. De kerstboom staat in de hoek en straalt. Het licht in de kamer is zacht en het is heel stil. Niemand staat op. Niemand heeft haast. Om de beurt krijgt iemand een cadeau. Iemand leest de naam voor. Dan pakt men het cadeau in de hand. Men opent het langzaam en kijkt goed. Alle anderen kijken mee. Je bedankt en glimlacht. Daarna komt het volgende cadeau. De tijd gaat langzaam voorbij, bijna in slow motion. Ik merk dat het cadeaumoment niet alleen het openen van de cadeaus is. Het cadeaumoment is samen zitten, wachten en dit moment delen. Voor veel mensen in Nederland is het cadeaumoment het rustigste en emotioneelste deel van kerst. Kerstmarkt. Het volgende woord is kerstmarkt. Een kerstmarkt is een speciale markt in de winter. Hij vindt in veel steden in Nederland plaats, meestal in december. De kerstmarkt is buiten en vaak op een groot plein. Er staan kleine kraampjes van hout. Bij de kraampjes verkopen mensen eten, drinken en kleine spullen. Veel mensen gaan 's avonds naar de kerstmarkt. In mijn kleine verhaal loop ik na het werk door de stad. Het is al donker en de lucht is koud. Ik zie lichten van ver. Hoe dichter ik kom, hoe warmer het voelt. Op de kerstmarkt staan veel mensen samen. Ze praten zacht en lachen. Ik loop langzaam van kraam naar kraam. Ik houd een warm drankje in mijn hand en voel de warmte. Overal zijn lichtjes en zachte muziek. Ik blijf staan en kijk rond. Niemand heeft haast. Ik blijf nog even staan, ook als ik niets koop. De kerstmarkt is geen plek voor snel winkelen. Het is een plek om er te zijn, om te wachten, om samen te zijn. Voor veel Nederlanders hoort de kerstmarkt bij kerst, winter en rust. Glühwein. Het volgende woord is glühwein. Glühwein is een warm drankje dat veel mensen in Nederland in de winter drinken. Glühwein bestaat uit wijn die wordt verwarmd en uit kruiden zoals kaneel en kruidnagel. Vaak smaakt glühwein zoet en kruidig. Je drinkt glühwein niet thuis op een gewone dag, maar vooral buiten in de winter. Glühwein is vooral bekend op de kerstmarkt. In mijn kleine verhaal loop ik op een koude avond door de stad. Mijn handen zijn koud en ik trek de sjaal strakker. Ik blijf staan bij een kraam waar glühwein wordt verkocht. Stoom stijgt uit de pan en de lucht ruikt naar kruiden. Ik bestel een beker glühwein en houd hem met beide handen vast. De beker is warm en mijn vingers worden langzaam weer warm. Ik neem een kleine slok en voel de warmte in mijn lijf. Om mij heen staan andere mensen met bekers in de hand. Niemand drinkt snel. Iedereen staat er gewoon, praat wat of kijkt naar de lichtjes. Ik blijf nog even staan, ook al is het koud. De glühwein maakt de winteravond rustiger en langzamer. Voor veel mensen in Nederland hoort glühwein vast bij de winter en de kerststemming. Nu ken je belangrijke Nederlandse kerstwoorden en je hoorde hoe we ze in het dagelijks leven gebruiken. Deze woorden zijn niet alleen taal, ze dragen gevoelens, beelden en rust in zich. Denk je aan deze woorden, dan zie je situaties, mensen, plekken en momenten.
Zo blijft een taal in je hoofd. Neem de tijd en luister de woorden nog eens. Denk aan de kleine verhalen en aan de rustige sfeer. Zo wordt Nederlands voor jou niet snel en zwaar, maar langzaam en vertrouwd. Je hoeft niets uit je hoofd te leren. Laat de woorden gewoon werken en neem ze mee in je dag. Zo groeit je Nederlands stap voor stap, heel rustig, zoals de winter in Nederland.